De problemen bij Emergis worden niet veroorzaakt door een personeelstekort, maar door wanbeleid. Dat zeggen verschillende medewerkers tegen ons die liever anoniem willen blijven. En omdat het intern zo slecht geregeld is, zijn de medewerkers vertrokken bij de organisatie. En verder in deze Zeeland Nu Vandaag. Sherine van Anrooy vol aan de bak na toursucces. En dankzij horloge kunnen ouderen langer thuis wonen. Goedenavond. Een verziekte werksfeer door een slecht geleide reorganisatie en een groot verloop van leidinggevenden. De problemen die nu spelen op de afdeling kind en jeugd bij Emergis heeft de organisatie vooral aan zichzelf te danken. Door de interne problemen stapten behandelaars, zoals psychologen en psychiaters, in grote getalen op. Dat zeggen verschillende ex-medewerkers tegen Omroep Zeeland. En uit angst voor een verdere carrière doen de medewerkers hun verhaal anoniem. Het is veel te makkelijk van het bestuur om het huidige personeelsprobleem op de afdeling kind en jeugd af te schuiven op de landelijke schaarste van psychologen of de gevolgen van COVID. In 2 jaar zijn er tientallen collega's vertrokken. Ik ook. We vertrokken omdat het intern zo'n zooitje is. Niet omdat het werk elders leuker of minder zwaar is. Ik heb bij Emergis in korte tijd 6 of 7 leidinggevenden gehad. Elke leidinggevende kwam met een nieuw plan. Ze vertrokken allemaal weer, met een dikke portemonnee, zonder ook maar iets voor elkaar te krijgen. Ik heb een beroepseed afgelegd. Bij Emergis kon ik er niet meer aan voldoen. Ik kon als behandelaar niet meer de kwaliteit van zorg verlenen waar ik achter sta. Ik vind dat heel triest. Wel de afbraak, het sluiten van bedden, niet de opbouw, extra teams voor hulp thuis. Ondertussen bleven de nieuwe aanmeldingen maar binnenstromen, terwijl ik niet eens tijd had voor mijn huidige hulpaanvragen. Het was gewoon niet meer te doen. En ik praat erover verder met collega Marieke Kerklaan. Jij hebt je verdiept in dit onderwerp de afgelopen tijd. Het zijn pittige uitspraken, maar ze staan ook haaks op de uitspraak die Emergis hier eerder zelf over heeft gedaan. Klopt. En daarom heb ik ook met hen gesproken. Omdat zij vinden dat het beeld wat het bestuur schetst verkeerd is. Ze zijn er boos op. Hè. Het bestuur zegt van het ligt vooral aan externe factoren, een landelijke schaarste, aan psychologen, psychiaters, maar ook de gevolgen van COVID, langdurige ziektes, verzuim. Nou, onzin zeggen zij. Ze hebben het vooral aan zichzelf te danken, onder meer dus door een slechte manier van leiding geven. Ja, even voor alle duidelijkheid, we hebben het hier over de afdeling kind en jeugd. Hè? Hoe zit dat? Ja, klopt. Daar is een aantal jaren geleden een reorganisatie aangekondigd en vorig jaar opnieuw. Het doel van die reorganisatie is minder bedden in de kliniek, dus minder hulp daar en meer hulp thuis. Nou, de medewerkers die ik heb gesproken, die zeggen van die reorganisatie is in de praktijk niet goed doorgevoerd. Dus wel de afbraak, zoals zij zeggen, dus minder bedden, maar niet de opbouw van de hulp thuis. En die aanmeldingen die bleven maar lopen, zoals je net ook al in het filmpje zag. En daar vallen zij ook vooral over. En dat zorgt er natuurlijk ook voor veel hoge werkdruk en onrust. Ja, tot zover even de verwijten. Hoe heeft Emergis zelf hierop gereageerd? Ja, Emergis zegt in de reactie dat ze het betreuren, dat die medewerkers zijn opgestapt door die wisselingen in leidinggevende en ook door die reorganisatie. Ze zeggen, we hebben nu wel een aantal nieuwe psychiaters kunnen aantrekken. Daar gaan we ook mee aan de slag. Zeggen ze verder dat er nu een duidelijk plan ligt. En dat ze hopen dat dat dus voor meer rust gaat zorgen. Ja, en hoe gaat dit nu verder ontwikkelen? Nou, er is dus een tijdelijke aanmeldstop op die afdeling kind en jeugd. Dat betekent dat nieuwe kinderen met hulpvragen thuis op dit moment niet door Emergis geholpen worden. Ze worden wel voor een deel geholpen door andere jeugdzorginstellingen. Emergis zegt dat ze in september ervan uitgaan dat ze stap voor stap weer wel jongeren en kinderen kunnen gaan helpen. Ja, die ex-medewerkers die ik heb gesproken, die hebben daar een hard hoofd in. Dus ja, het wordt vervolgd, denk ik. Okay. Marieke, dankjewel. De KNRM is een campagne gestart om vooral beginnende watersporters bewust te maken van de gevaren op het water. Varen is wat anders dan je op de weg bevinden. Je kunt in de auto of op de fiets gewoon heel makkelijk van A naar B zonder verdere reisvoorbereiding. Terwijl als je het water opgaat, dan heb je echt met andere dingen te maken. Denk aan stroming, wind, golven, veranderende weersomstandigheden. We hebben wel eens vastgelegen door een motorpech en dat we dan richting een zandbankje dreven en vastlagen dus. Het is daarom van belang om goed voorbereid het water op te gaan. Je moet je boot heel goed kennen. Welke technische aspecten komen er allemaal bij kijken. Dus je moet weten hoe de boot manoeuvreert en vaart, de apparatuur die aan boord is. Nou, en bovendien is het van belang dat je echt wel heel goed op het weer let. Met de grijper in de hand een stukje lopen over het strand. 27 deelnemers van de Beach Cleanup Tour hielpen een handje mee om het strand in Katzand schoner te maken. En ze kwamen opvallend veel peuken tegen.
Ik denk een 100. Wat ik zo snel zie, ik denk 10. 10 tot nu toe. Vorig jaar hebben we kleine 58.000 sigarettenfilters gevonden. Ja, en wat wij zeggen, het strand is geen asbak. We willen dat niet. Daarom pleit Stichting de Noordzee voor een peukenvrij strand. Maar dat is lastig te handhaven en dus vragen ze om steun. We zijn dit jaar een petitie gestart. Iedereen kan die ondertekenen. En daarmee vragen we gemeente en ook de overheid om hier op te gaan handhaven. Zijn digitale hulpmiddelen dé oplossing om ouderen langer zelfstandig thuis te laten wonen? Het antwoord moet eind dit jaar komen vanuit het project Empower Care, dat op een paar plekken in Zeeland plaatsvindt. Zoals in Goes, waar mevrouw Kieviet woont. De zorgverlening kent personeelstekort en toenemende werkdruk. Aan de andere kant zijn er ouderen die graag zo lang mogelijk thuis willen wonen. Een aantal digitale hulpmiddelen moet hierbij kunnen helpen. Zo is de gedachte. De 75-jarige mevrouw Kieviet doet mee aan een project dat onderzoekt in hoeverre dat mogelijk is. Goedemorgen. Nou, dit is het zorghorloge. Die kan u elke dag omdoen. Dit horloge meet uit zichzelf ook heel veel dingen, zoals de hartslag, hoeveelheid zuurstof in het bloed. Ja. Op het moment dat dat afwijkt van het normale patroon, dan gaat het horloge alarm maken. Want dan ziet hij, het gaat niet goed met mevrouw. En dan wordt er vanzelf alarm gemaakt. Het zorghorloge is een van de middelen die ervoor moeten zorgen dat mevrouw Kieviet zich veilig voelt thuis. En wanneer ze naar buiten gaat, heeft ze ook een digitale bewaker mee. Nou, die mag u omdoen. Dan kunt u naar buiten. Voelt u zich nou veiliger als u met dat ding de deur uitgaat? Ja, absoluut. Als je ergens bent en je krijgt onderweg en je hebt dit niet aan, ja, wat dan? Zijn sommige mensen huiverig voor het gebruik van digitale hulpmiddelen? Sommige mensen zijn huiverig in eerste instantie. Maar toch zie ik de laatste tijd ook steeds meer dat mensen eigenlijk wel enthousiast zijn om het te gaan gebruiken. Mevrouw Kieviet is blij met haar hulpmiddelen. Maar niet alles moet digitaal worden. Ja, dat vind ik wel. Ik heb graag mensen toch wel om me heen naar zo'n praatje te maken. Dus dat moet altijd blijven? Ja, als het kan, hè. Als de zorg zo blijft zoals het nu een beetje is, dan gaat het nog. En ook de zorg zelf beseft dat digitalisering niet het ei van Columbus is. De oplossing denk ik niet, omdat ik denk dat je door technologie nooit de menselijke zorg kan vervangen, want dat blijf je toch wel houden. Maar het kan wel echt een hele grote bijdrage daarin zijn. Daar ben ik wel van overtuigd. Aan het eind van het jaar wordt bekeken of en hoe er verder gegaan wordt met het project. Shirin van Anrooijen heeft het jongerenklassement van de Tour de France voor vrouwen gewonnen. De Kapelse veroverde zaterdag de witte trui in de koninginnenrit en zag haar leidende positie in de slotetappe niet meer in gevaar komen. Maar van rustig nagenieten is geen sprake, want amper 24 uur na de overwinning doet ze op dit moment mee met het criterium in Roosendaal. En daar staat voor ons ook Tom Druppers. Ja, Tom, heeft ze überhaupt al kunnen genieten van haar titel? Nou ja, dat is natuurlijk nog maar de vraag, want Van Anrooy, die volgens mij nu zometeen ook dadelijk achter mij langs gereden komt, die was vannacht pas om 4 uur thuis en nou ja, amper 12 uur later stond ze dus hier bij de draai van de kaai in Roosendaal alweer aan de start. Maar ik kreeg gelukkig voor de start nog eventjes de kans om haar kort te spreken en wat bij haar overheerst is toch wel blijdschap en ook een stukje ongeloof. Heb jij vannacht op een roze wolk in je witte trui geslapen? Nee, eigenlijk gewoon in mijn bed. Niet in mijn witte trui, maar ja, wel heel lekker kunnen slapen natuurlijk. Of in ieder geval veel adrenaline, maar ja, ook wel gewoon fijn en blij dat ik uiteindelijk gewoon thuis was met de witte trui. Ja, we zagen na afloop een grote ontlading bij jou. Waar kwam die vandaan? Vooral dat ik gewoon heel moe was eigenlijk. En natuurlijk ook opgelucht, maar ja, ik voelde me zaterdag heel goed en toen reed ik ook echt een fijne rit. Maar gisteren voelde ik me gewoon heel erg moe eigenlijk en draaide het gewoon echt totaal niet. Dus was het gewoon vanaf kilometer 0 best wel vechten. Maar ja, uiteindelijk was het gelukkig genoeg en eigenlijk ook wel gewoon duidelijk genoeg. Maar heel de wedstrijd toch wel een beetje zitten stressen dat ik gelost zou worden. Ja, stress en ongeloof. Tom, in welke koers kunnen we haar binnenkort nog zien? Nou, ze rijdt volgende week meerdaagse koers in Noorwegen. Dan heeft Van Anrooy daarna eventjes rust. En dan zal ze eind van deze maand toch wel zeker de blik gaan verleggen richting de Vuelta voor vrouwen. Die vindt van 8 tot 11 september plaats in Spanje. Maar nu dus nog eerst eventjes een paar rondjes hier om de kerk in Roosendaal. Tom, dankjewel. Het was een stuk zonniger dan gisteren en ook met minder wind. Wolken en zon wisselden elkaar af bij maximaal 24 graden.
Morgen wordt het warmer, landinwaarts dan toch, want daar kan de temperatuur oplopen tot tegen de 30 graden. Aan de kust blijft het een stuk koeler met maximaal 25 graden en ook kans op een buitje. En verder in de week warmer, maar vanaf donderdag ook weer koeler. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond en graag tot morgen.